begin even met de pikante beelden van Tim Hofman en Jan Versteeg. Die staan met de blote billen in de Linda. Hè? En daar is ook een making-of filmpje van gemaakt. En dat filmpje gaat echt knettertje viral. Niet alleen in Nederland, de hele wereld lijkt nu in de ban van de kadetjes van die twee heren. Dit bijvoorbeeld is in Duitsland, het blad Männer. Die schrijft daarover. En ook in Groot-Brittannië zijn ze dol op exits. En ook daar is het echt een enorme dikke hit, de billen van die twee. Staan zelfs in de krant. Miljoenen Britten lazen vanmorgen dit in de metro. Een treinkrant daar in Groot-Brittannië, hier ook natuurlijk. Dan de Scandinaviërs, ook die kunnen de beelden waarderen. Daar schieten ze echt de hits door het plafond. Ook daar over geschreven. En zelfs in Amerika, daar gaan ze overstap voor Tim en Jan. Dit is de Gaily Grind, dat is een Amerikaans homo-magazine. En die heeft echt watertandend dat filmpje ook gepost. En met succes. Inmiddels zijn er al meer dan 500.000 hits op dat filmpje. Dus ze gaan echt de hele wereld over, die twee. Dan, mooi tafereel deze dagen in Amsterdam. Op verschillende plekken binnen de Grachtengordel en bij het Rijksmuseum worden opnames gemaakt voor een film. Die film die heet Hitman's Bodyguard. Twee hele toffe woorden achter elkaar. Dus dat moet wel een geweldige film gaan worden natuurlijk. Onder andere Samuel L. Jackson speelt erin mee. Ryan Reynolds ook. En vandaag hebben ze deze scène gefilmd. Ik denk dat de bodyguard hier de hitman achtervolgt. Of misschien andersom. Daar kon je bij zijn als je vanaf een afstandje zat te kijken. En ja, het is best wel opmerkelijk om te zien. Allemaal losse vlodders die daarin de rondte vlogen. Mooie spectaculaire beelden. In augustus volgend jaar is die film te zien in de bioscoop. En dan iets heel erg schattigs. Dit vind jij mooi, denk ik, Umberto. Ahmed en Amaya zijn dit. Ja, het zijn twee baby-aapjes. Heel populair zijn ze op internet. Op de Facebookpagina van de plek waar ze wonen, Wildlife Foundation. In Florida scoren ze duizenden hits met hun foto's en filmpjes. En het laatste filmpje spant qua schattigheid de kroon. Ah, ja. Slabbertje om en ze krijgen ja, een soort apen-babyvoeding. Krijgen ze om op te eten. Het is echt super schattig om te zien. Duizenden hits op dit filmpje uiteraard. Duizenden reacties zitten er ook onder. Het is zo schattig. En het doet mij zelf echt ontzettend denken aan mijn eigen kind. Hè. Het lijkt ook wel een beetje. Het is zo mooie momenten die ik met Liew heb beleefd. Echt heel onvergetelijk. Goed, nieuws dan van de maand. Allereerst de Mini Miss België. 21 juli zou die plaatsvinden. Die is verboden. Kwamen deze maand achter. 200 meisjes tussen 6 en 10 zouden eigenlijk meedingen naar het kleine kroontje. Maar de inspectie vindt het kinderarbeid. Maar nu is de vraag, is dat wel zo? En als het zo is, wat dan nog? Het is woensdag en dus vroegen we de kinderen van de woensdagmiddagclub, waarom zouden kinderen eigenlijk niet mogen werken? Omdat kinderen die vinden buitenspelen leuk. Kinderen vooral niet zo sterk zijn. Ze kunnen vingers eraf krijgen. Hun hebben niet zo grote spierballen als grote mensen. Wij hoeven dat niet en dat is niet eerlijk. En er kan een ongeluk gebeuren en zo. Wij moeten dan naar school en nu moeten we gewoon werken. En dat is zwaar werk om te werken. En op school is het niet zo zwaar werk. Als je kinderen bent, dan moet je gewoon kunnen uitrusten. Dan moet je daarvan genieten. En dat doe ik. Ja, hij doet dat wel. Goed, vaders van vandaag. Barry, die is in Italië. En even vergeten dat hij gisteren zijn scootertje heeft opgevoerd. Wow. En dat is gek. Hij laat ook niet los, hè? Hij denkt, yo, gewoon lekker vast blijven houden. De volgende livestream op internet, weet je wel wat het is, hè? Game, kanalen en zo. Je gaat dan livestreamen, zet je hem aan, krijg je allemaal fans en zo. Nou, deze livestreamer die kent echt een geweldige truc. Of eigenlijk kan hij die truc niet. Sterker nog, niemand kan deze truc. Did you know it's impossible to hold an egg in your palm and break it? It's impossible. You can't do it. Nobody in the world can do it. You believe that? Oh, de eerste in de wereld die dat gelukt is. Ongelooflijk. Ja, nu het EK volop bezig is, zie je dat veel kinderen geïnspireerd zijn geraakt. Ze zijn volop in training, allemaal voetballen. En niet even veel succes altijd. Oh, ja, dat doet pijn. Wat ik al zei, niet altijd even veel succes. En tot slot, de coach van dit voetbalteampje is super populair, behalve bij één van de spelertjes. En jij, Umberto, mag raden welke. Bam. Lucky King.